In 1747 ging de laatste stadhouder van Ljouwert, Willem Karel Hendrik Frieso, naar Den Haag om de monarchie te redden. En toen was het jaren helemaal leeg, want hij nam zijn familie en zijn hofhouding mee en het was een goed 100 man. Jan Dirk Ravenstein maakte een voorstelling over die oren stadhouder Willem Lodewijk en zijn vrouw Anna van Nassau. En dat wien neef en nicht. Wij laten zien dat wij er zijn. Ooit maakt u het zelf ook mee. Ooit maakt u dit zelf ook mee. Ooit maakt u dit zelf ook mee. Ooit maakt u dit zelf ook mee. Boe! Deze week in de K-route. Frieske impressionisten Its Wiersma en Siert Geertsma. Museum Drachten neemt ze wel de Monet en de Van Gogh van Friesland. Maait ze dat weer? Paul van Dijk had een 9-to-4-job, maar hij wil muziekmaatje, schreeuwen, theatermaatje. Zijn nieuwste bennenboek komt in kwarten uit, Koning van Juster. En de vrouw van Jan Dirk Ravenstein, acteur, schreeuwer en ondernemer in de Frieske Haardstad. Hij zit voor de première van Anna en Us Heid. Jan Dirk Ravenstein is net alleen nog acteur in zijn eigen voorstellings. Hij moet het zakelijk ook handig aanpakken, want hij wil ervan leven. Zijn theaterdiners wie een begrip hier in Ljouwert. En hij is ook toe, want hij kiest thema's die uniek binnen voor de Haardstad. Zo maakt hij een voorstelling over de architect van de Oldenhoven. En nou binnen de Frieske Oranjes weer een bar. Ik ben uw Heid, ik doe ertoe. Is dat uw smem? Nee, dat is een koe. Ha, nou heb ik je. Het stadhoudelijk hof in Ljouwert is in de band van twee geesten. Het binnen Willem Lodewijk van Nassau, oftewel Us Heid, en zijn vrouw, Anna, de jerdere bewoners van dit paleis. Ze komen te libben in het stuk Anna en Us Heid, screunt toch theatermaker en acteur Jan Dirk van Ravenstein. Op dit stuit wordt er nog druk repeteerd. Snijn is de première van het dinnertheaterstuk. Overal in het Jedderepaleis binnen sporen van de Frieske Nassaus te vinden. Van Ravenstein reketeerde zijn studie al in de band van de geschiedenis van de stad en de bouw met de Nassaus. Toen ik hier kwam wonen om te studeren, toen dacht ik op een gegeven moment, ik ga even de stad verkennen. En toen stond de deur open van de grote kerk. En ik dacht, laat ik eens naar binnen gaan. En dan was de koster, die was daar. En ik zag achter in de kerk zag ik een houten tombe. En toen dacht ik, nou, dat ligt iets bijzonders begraven, want dat heb je dan als je zoiets ziet. En dan zegt de koster tegen mij, daar liggen de voorouders van onze koningin. Ik zeg, nou, dat kan niet, want die liggen in Delft. Hij zei, nou, dan moet je de geschiedenisboekjes maar eens lezen. En toen gaf hij mij een foldertje mee en toen heb ik zitten lezen. En toen was ik met stomheid geslagen. Want ik dacht van, waarom weten wij dit niet? Waarom wordt dit niet onderwezen op de lagere scholen? Ja, de Friese Nassau's, dat is eigenlijk de bakermat van onze huidige monarchie. En dat heb ik opgepikt, want ik vond eigenlijk dat mensen dat moesten weten. Waarom wie hij Us Heid? Hij was een groot voorstander van kennis. En het was een groot strateeg. Hij heeft heel veel gedaan in de oorlog tegen de Spanjaarden. En dat heeft er uiteindelijk voor gezorgd dat hij mede heeft gevochten voor de vrijheid van de Friezen. En toen werd hij Us Heid genoemd. Ik was altijd al sneller dan jij. In je dromen. Je bent vergeten dat je knie is geraakt door een kogel. Oh ja, slag bij Koevoorden. Kon ik eindelijk van je winnen, Us Heid. Wel stoer en mannelijk. Een oorlogswond. Toch? Ze zijn vanaf jongs af aan, hij was 7, zij was 4, zijn ze opgegroeid in Dillenburg, op het kasteel, het familiekasteel. En ze hebben altijd met elkaar gespeeld. Ze hadden elkaar en die liefde is nooit meer weggegaan. Sterker nog, toen hij een jaar of 20 was, heeft hij dus gewoon openlijk verteld, ook aan zijn familie, dat hij verliefd was op Anna, zijn nichtje. En daar was de familie niet blij mee. Er werd zelfs over bloedzonde gesproken. Ja. Ik speel Anna van Oranje. Dat is de tweede dochter van Willem van Oranje en Anna van Saksen. En zij heeft hier in dit paleis, in het stadhoudelijk hof, heeft ze gewoond vanaf haar trouwen tot aan haar dood. En ze is 27 is ze geworden. Toen is ze overleden, heel jong eigenlijk. En ze is getrouwd met haar neef Willem Lodewijk. En samen zijn ze hier in Friesland komen wonen. Naartoe!
Nee, dit is niet mijn ding. Nou, prik me dan. Nou, toe, reageer. Wacht, ik help je. En het moeilijkste was eigenlijk de vormgeving van Anna. Omdat over haar is heel weinig bekend. Ze heeft hier maar 7 maanden gewoond, toen is ze overleden. Over haar als persoon is heel weinig bekend. De mannen waren natuurlijk altijd in de picture vanwege die strijd tegen de Spanjaarden. En ja, dat was heel pittig, hè, om in dat gevoel te duiken van die vrouw. Hoe heeft zij hier geleefd? Waarom is ze hier naartoe gegaan? Welk gevoel? Het achterlaten van de familie. De schande van het neef- en nicht verhaal. Ze waren als neef en nicht getrouwd. Hoe ging ze daarmee om? Het contact met haar vader. En, nou, dat zijn vragen die komen. En dan krijg je op een gegeven moment, als je verder de diepte in gaat, krijg je daar antwoorden op. Hoe weet jij, dat is van mij? Ik ben een vrouw. En vrouwen willen alles weten. Maar maak je geen zorgen. De inhoud ken ik niet. Die wil jij ook niet weten. Het zijn staatsgeheimen. Wat heb jij gelezen? Niets? Geef me een eerlijk antwoord. Ik vraag het je nog 1 keer. Wat heb je gelezen? Eerlijk, niets. Waarom is het zo belangrijk? Het zijn staatsgeheimen. Ja, van 400 jaar oud. Het is verjaard. Waar maak je je druk om? Dit is niet bestemd voor vrouwenogen. Dit is van mij. Wat kost dan het produceren van zo'n stick eigenlijk? Nou, ik denk, want ik heb nog niet alle bonnetjes bij elkaar gelegd. Nou, ik denk dat het ongeveer tussen de 10.000 en 12.000 euro kost. Daar zit het ongeveer zo tussenin. En vertellen ze dat weer waarom? Nee, dat verdien ik niet terug. Nee, dat verdien ik pas terug als ik bijvoorbeeld minstens 25, 30 keer heb gespeeld. Er staan nu 10 voorstellingen gepland. Er kunnen ook geen massa's mensen naar binnen, want we houden het heel intiem. Maximaal 50, 60 mensen. Dat is ook de kracht. En het doel is natuurlijk uiteindelijk dat ik hoop dat de theaters buiten Friesland dit oppikken. En zeggen van, wij willen dat stukje van het verhaal van de Friese Nassau's hier ook laten zien. Ik ben theaterdocent. Ik heb theaterdocentopleiding gedaan aan de NAL, Noordelijke Hogeschool Leeuwarden. 3 jaar geleden afgerond. En nu werk ik als speler, actrice, maar ook als docent. Ik geef ook les aan kinderen, theaterles. Ja, ga maar, hè. Ga maar lekker met je belangrijke staatszaken van 400 jaar oud. Laat mij maar achter. Huh? Nou, ging goed, hè? Bijna. Best pittig, want de spelers en moest ik regisseren. Ja. Lukt het al heel een beetje? Ja, dat hebben we met onszelf afgesproken. Wij gaan het eerst helemaal zelf doen. Ook want iedereen heeft een eigen mening. Hoe meer mensen erbij betrokken zijn, des te meer een veto is en weet ik veel wat. Dus we doen het eerst zelf en daarna dan mogen mensen zelf ook nog dingen toevoegen. Ja, en dat werkt voor ons het prettigst. Af en toe, dan roept ons boe. En speelt de geest met u een spel. Ons klopt het huis, speelt met het licht. Stapt op het marmer bij entree. Wij laten zien dat wij er zijn. Ooit maakt u het zelf ook mee. Ooit maakt u het zelf ook mee. Ooit maakt u dit zelf ook mee. Ooit maakt u dit zelf ook mee. Boe! Ja, Leeuwarden heeft zulke mooie verhalen, verborgen verhalen nog. En die moeten gewoon naar buiten toe om te laten zien aan de wereld dat Leeuwarden een hele bijzondere stad is. Dat vergeten we wel eens, ja. En dat vies toe als netvries. Ja, ik ben geen diepvries. Nee, ik kom uit Drenthe van oorsprong, woon nu 25 jaar hier. Maar ja, het is een plek om van te houden, om daar iets mee te doen. Ja. En dan nou Paul van Dijk uit Warkum. 1 november komt zijn tweede jeugdboek alweer uit, Koning van Juster. En die Paul is wel een soort van multitalent, hè? Want Troddewieke stiet er voor de klasse. Maar hij speelt het in een hele protte band, hij maakt theater en hij gaat de illustraties van zijn nieuwste boek zelf maken. Nou, alsjeblieft. Ik ben Paul van Dijk en ik ben skroer. Hoe daar ben ik leraar, maar jongens, dan dream ik op papier. Toen ik liet weer, houd ik al van spannende, fantasieachtige verhalen. En nood ik zelfs verhalen bedenk, binnen dat ik de verhalen die ik van bands schreeuw. Mijn tweede boek, De Koning van Juster, komt 30 november uit. Het is een spannend verhaal over de strijd tussen 2 broers, dat een famke Samar in belutsen wordt.
Ik beschreeuw waar ik hem net, maar ik denk dat een heel soort gebouwen of romtes toch wel in het verhaal waarom komen. Nou, het huis van de Paken, dat ik nou beschreeuw, dat is een mysterieuze, geheimzinnige romte. En dat doet mij wel heel erg onder het kerk hier denken. En ik wil het oude huis van mijn Paken beppen. Het is ook een beetje een koningsdrama in een magisch land. En in die ruzie wordt een famke uit Friesland belutsen. En een van die koningen die het ruzie hebben, is de Paken van dat famke. Net zo hut roept Wieske als Renske het tempo nog meer opviert. Haar t-shirt plakt haar onder reg en ze heeft er een kleur van. Wacht ze nou even, beziekert ze. Maar in de 40 zocht ze Renske het bos in ramen. Als Wieske bij het bos komt, zocht ze verheerd om haar heen. Waar is Renske nou heen bedarren, denkt ze. Ze hiemert. Een ijskoude wind blaast haar door het hier. Het liek het krekt of ze in skinsel een figuur steen zocht. Als ze wat beter zocht, liek het in die of er in je stiet. Is het Renske? Zou die op haar wacht zien? Stadig rint de figuur haar kant op. Het is een man. De persoon komt nog wat dichterbij. Hij is klaaid in zwarte vodden en in zijn handen heeft er een jute sek. Een grutte haan houdt haar moeder dicht. Renske is het toch? Zei een skelle stem. En Wietske liet van een schrik het mobieltje uit de handen vallen. Boppen haar heeft ze driehende fladderingen van vogels. En wat is die favoriete personage in het boek? De slechterik vanzelf. Die kist de meest akelige dingen dwanleert. En dat is een plezier om te schroeven. Want de slechterik is in die boek de broer en die heet de ravenman. Dat komt maar mijn fascinatie voor vogels, denk ik. Of mijn angst voor vogels. Nee, ik ben net bang voor elke vogel, ja. Maar ik heb wel een hekel om bepaalde vogels. En dat heb ik geprojecteerd op dat karakter. Het proces is geweldig. Daar sto iets betingst. Wat nou op een gegeven moment lezen wordt, ja, dat is helemaal geweldig natuurlijk. Dat een verhaal op een gegeven moment op de loopbaan die giet. Daar sto dat een figuur iets zei of staat van hey, dat hier ik eigenlijk van tevoren net betocht, maar dat dan toch zou gebeuren. Ja, dat is fantastisch. Maar zie ik muziek. En ik heb zo'n hier in de Beugelband zitten, een coverband. En de aanroende jaren heb ik toetsen spelen bij Skarl. Ik zit net meer in een band, ik wil zeggen wel lekker, hij heeft tijd voor oren dingen. Maar ik zit nog wel in een projectband en die heet Ildau en daar hebben we lied maar woon. Dat is ook heel erg leuk en we gaan in kwarten naar Spanje. We hebben een leuk nummer en ik ben heel positief. Het is leuk, hè, dat bij de eerste trijk aan. Vorig jaar het Friesland won. Ja, dat moeten we eigenlijk nog een keer doen zelf. Maar ik denk dat het goed komt. Ik teken al voordat ik schroeven kon en daarom maak ik het liefst zelf de illustraties bij mijn verhalen. Nou maak er tekeningen bij. Is het net een gevaar dat de fantasie voor de band invulst? Nee, want ik denk dat zo in die tekeningen nog krijg wat dingen vertellen is die zo in de tekst net zoist. Dus ik kan in de tekeningen nog wat duidelijker laten hoe dat huis er misschien uitziet. Ja, en daar kan een band natuurlijk ik weer op verder fantaseren. Dus die tekeningen moet ik weer prikkelen. Die man die staat achter het door. En dat famke dat er door riep, maar die had geen idee waar er achter die door staat. En dit is natuurlijk een heel die man is net een vertrouwen. En zij weet net waar er achter die door zit. En dat vind ik een heel mooi gegeven. Deze tekening die loek ik dan nog eens een keer op aquarelpapier. En daar maak ik mijn aquarel een hele losse
tekening oerhinnen. Ja, het is net een tekening, hè? Het is meer een schilderachtige manier van werking. En die was stilen, de hele strakke aan de ene kant en hier dat hele losse. Als dat op elkaar lijst, dat je een heel mooi effect. En wat in de voorplaats worden van je boek? Uiteindelijk is dit een buddy. Nou. Koning Magnus zien van de haatrolspelers. En hij had zijn vinger van zijn moeder. En hij had een geheim. Stel dat ze een verschrikkelijke keuze maakt moest om te kiezen. Wat zou je dan het liefst wel? En we kunnen kiezen? Muziek maakt ze, toneel maakt ze of boeken schrijven? Dan zoek ik voor het boeken schrijven kiezen. Dat is echt iets wat heel dicht bij me lijkt, oren dingen ik. Maar ja, dit is fantastisch. En je kan het alleen nog wanneer in een kamertje kun je hele verhaal betekenen. Nou, dat is toch heel bijzonder. Ik vind het zo leuk dat Paul van Dijk een boek over mij schreeuwen had. De Koning van Juster leidt 30 november in de boekwinkels. Museum Drachten heeft een tegen succesvolle tentoonstelling afsluiten over Thijs en Evert Rinsema. En nu halen ze weer 2 schilders naar voren die het van grote invloed west hebben. Van Its Wiersma en Siert Geertsma zeggen ze dat het de Monet en de Van Gogh van Friesland wieren. Oor zijn de Frieske impressionisten. Its Wiersma van Brandgem libbe van 1878 tot 1964. Zijn artistieke leven kreeg vorm op de Haagse Academie en hij maakte namen maar zijn klassiek realistisch werk dat er vaak in opdracht maken. Maar zijn vrije werk weer impressionistisch en dat bracht hem de vergelijking met Monet. Nou, dit is een heel exemplarisch werk voor Its Wiersma, voor zijn vrije werk dan, hè, want hij laat hier dat realistische los, hè, wat hij in zijn opdrachtwerk wel heeft. En hij durft hier met een paar penseelstreken, durft hij gewoon zijn zoontje weer te geven op een hele lichte manier. Met een paar vlekken, letterlijk gewoon een paar streken, vangt hij het licht hier, prachtig dat die lichtinval zo van linksboven, vangt hij dat in één keer. Dit is een van zijn topwerken hoor. Er zijn een aantal andere van hetzelfde formaat, soms zelfs nog iets kleiner, die diezelfde uitstraling hebben, diezelfde vrijheid. Van beide schilders hingen er zo'n 150 werken in het museum, zorgvuldig selecteren door directeur Paulo Martina hemzelf. Toen ik hier 2,5 jaar geleden begon, heb ik heel goed gekeken naar de collectie. Ik heb toen ook een beleidsplan opgesteld waarin ik zeg dat ik het tentoonstellingbeleid wil afstemmen echt op die collectie. En een kerncollectie daarin benoemen en daar horen deze 2 kunstenaars bij. Vorig jaar was dat met Thijs en Evert Rinsema. Met die grote tentoonstelling die we hebben gebracht. En dit jaar is dat met Its Wiersma en Siert Geertsma. We hebben van beide kunstenaars meer dan 400 werken in de eigen collectie zitten. En dat zijn niet de minste werken. En het is natuurlijk fantastisch als je daar iets mee, een mooie tentoonstelling mee kan opbouwen. Siert Geertsma van Appelskeer leefde wat later, van 1896 tot 1985. En in zijn oeuvre binnen wel zo'n stilen verzint worden, waarvan het neo-impressionisme de wichtigste is. Geertsma maakt een paar heel bekende werken, waaronder de Marskramer en Grietje Mooiwaar. En hij stiert onder het grote publiek ook bekend om het feit dat er aan elke hoorn maar 1 vinger hier. En dat zwargen voor een heel eigen stijl. Waarom combineert Martina deze 2 schilders in 1 tentoonstelling? Wat je ziet is dat bij Its Wiersma, die vertegenwoordigt zeg maar, het realisme en het impressionisme. En Siert Geertsma, die is een beetje impressionistisch begonnen, gaat door op het neo-impressionisme en het expressionisme. Dus ja, het is ook qua tijd is het een mooie opeenvolging van die 2 kunstenaars.
Daarnaast is Its Wiersma een man van de wereld, zeg maar. Die gaat door heel Nederland en legt daar allerlei plekken vast. En Siert Geertsma, die gaat juist na zijn academie terug naar zijn geboorteplaats, Appelscha. En legt alleen maar die regio vast, hè, in landschappen en in mensen. Dus het is een mooi contrast, die twee aan de ene kant. Aan de andere kant is het ook heel mooi aansluitend met elkaar. Maar er zijn meer parallellen. Hè, dus er zijn verschillende parallellen te vinden, waardoor het heel mooi naast elkaar kan hangen. Die parallellen liggen met name in de onderwerpen die de schilders kiezen. Portretten, landschappen en haar verboenis met de boerenmierskip. Sympathie met de gewone man, dat zie je bij allebei. Het heeft natuurlijk ook met hun achtergrond te maken. Maar het heeft ook te maken met het feit dat ze daarin volharden. Want er is een bekende uitspraak van Sluiter, die in de gaten heeft dat het heel goed gaat met Wiersma. En die zegt dan van ja, je hebt nu een grote naam, hè, iedereen kent je, daar moet je je prijzen ook op aanpassen. Ga dat ook maar verdubbelen, bij wijze van spreken. Maar dat doet Wiersma niet. Want hij wil dat iedereen zijn werk kan kopen. He, dat zegt iets over de kunstenaar. He, dat hij dat belangrijker vindt, bij wijze van spreken. En wat dat betreft lijken ze heel erg op elkaar. Of wat meest zich nou volle afvreetje bij zo'n tentoonstelling is, kennen topstukken zoals deze zich ik echt kwalitatief spiegelen onder dat van bijvoorbeeld een Van Gogh of een Monet? Nou, absoluut. Die vergelijking durf ik echt wel aan te gaan. Als je de beste werken van Siert Geertsma ziet en zijn eigenzinnigheid, zijn manier van werken, zijn manier van schilderen, durf ik dat absoluut te vergelijken met een Van Gogh. Daar heb ik geen enkele moeite mee. En dan niet alleen bijvoorbeeld in zijn stijl en zijn manier, zijn eigen stijl van schilderen, zijn onderwerpen. Maar ook het feit dat hij zich in een bepaalde omgeving begeeft. Hè, en daar op zijn manier de werken gaat maken, zonder dat hij zich wat aantrekt van zijn omgeving. Dat vind ik typerend voor hem. Maar ook dus de kwaliteit van het werk zelf. De mythe rond een Van Gogh, de mythe rond zo'n Monet, dat is natuurlijk ook opgeklopt. Hè? Dat verhaal is groter gemaakt dan het eigenlijk is. En wat ik gewoon wil aantonen aan deze tentoonstelling, maar ook meerdere tentoonstellingen die we hier organiseren, is dat die kwaliteit ook hier ligt. Het heeft misschien niet die uitstraling en ze waren niet zozeer pioniers als een Monet en een Van Gogh, maar zijn ze daardoor mindere kunstenaars? Dat kan je natuurlijk afvragen. Ja, dit weer het weer. Na je weken hebben we het veelbelovende muziektheaterduo Hammer en Kaspers. Ze zijn jong, ze zijn krekbegoen, maar ze staan nu al in de harmonie. Dankjewel voor het zien en graag tot na je weken.